Vang, vang. Zit weer vast in de kutstroom hier. In het huisje! Spiegel, we hebben het huis. Onttrek aan het huis, het lek zit eraf. Het lek zit aan de rechterkant. Kijk, onderdoor. Ja. We hebben contact. Kom eraan! Komt er nieuw aan! Kom eraan! Heet! Jan! Hij ligt hier, hè? Wacht, hij ligt hier halverwege. Hij ligt hier. Ja, ik zie hem. Ah, hier. Hier. Lek! Maar we zat ook niemand naast je, dacht ik. Daarom. Oh, fuck, was dat er wel? Ja, als je in één keer een donkergroen ding nu loopt. Zitten er nog twee dus. Hij wil gemerkt worden. Ik weet nog niet of het blauw raakt of rood, maar dat zie ik zo al. Ja, ik had een rode. Mooi, hè? Zo heerlijk, die 4 keer in zo'n scope. Die gozer die ik als laatste raakte, daar zag ik alleen zijn gezicht van. Had ik hem nou? Ja. Volgens mij wel. Dat bosje zit vol, man. Dus al de derde die eruit gaat.
Ja, is goed, ja. Nou, maak het mooi. Hit!